September 2018. Wanda Dance, groot kenner van Cotto en Anissa. Wanda Henriette Dance speelde als meisje van 9 jaar met flessen die ze gebruikte als alternatieve poppen en vervolgens aankleedde met verschillende Cotto's en Anissas. Na de Tweede Wereldoorlog, 1939 tot 1945, begon haar carrière als Cotto en Anissa-kenner. Ze werd zeer bekend om de verschillende bindwijzen van hoofddoeken en het kleden van vrouwen in vol ornaat Cotto. In 1969 won ze de eerste prijs in een Cotto-wedstrijd, georganiseerd door Harold Braam. Ze wordt nog steeds geraadpleegd bij feesten, Cotto-dansie en tentoonstellingen en ze stelt altijd al haar kennis over Anissa en Cotto ter beschikking van anderen, vooral van jongeren. De Cotto en Anissa behoren volgens Dance tot de traditie en het erfgoed van onze voorouders en moeten gekoesterd worden. Daarom doet ze er alles aan om Cotto en Anissa te promoten en ze hun plaats in de kledingtraditie van de Afro-Surinaamse vrouw te laten heroveren. Wanda Dance is de medeoprichter en erevoorzitter van de vereniging Opera, die al ruim 50 jaar bestaat en stimuleert dat haar leden altijd een Anissa op hebben en op jaardagen in Bikkie Cotto gekleed zijn.